denk dat Zeeland zonder zon ook genoeg geeft voor de toeristen. We zien zwaarigheden, oude stadjes. Ik denk dat Zeeland zonder zon ook zeer aantrekkelijk is. Er zijn genoeg activiteiten om te doen, ook als het slechter weer is. De tijd dat de mensen voor zon, zee en strand komen, dat is ook al een beetje achter ons. Ik denk dat de mensen ook voor activiteiten komen naar Zeeland. Zeker naar Zeeland. Ja. Dat is wel van invloed, maar er zijn toch ook wel bepaalde dingen die bij slecht weer te bereiken zijn. Dat is niet waar, want als het regent of stormt, of maakt niet uit, hebben we alle gasten voor alle soorten dagen en weer. Dus ook zonder zon hebben wij mooie aanbiedingen en dergelijke.